mooie stad Kerkrade. Mijn naam is Nicolle Heijltjes, ik ben wethouder voor deze gemeente en wij zien dit als het fantastisch evenement. Vandaar dat ik de eer heb om jullie hier te mogen begroeten. Dus vanuit ons, vanuit de gemeente, een heel hartelijk welkom. Dit is toch Kerkrade dictionair. Als we die niet weten, als je niet weet wat het is, als je niet kunt snappen, zoek het op. Het is een symbolisch gebaar voor jullie allemaal. Geniet ervan. Jans Geuspas.